Goedemiddag, dames en heren. 2 maart de optocht van CV de Graasvetters uit Grashoek. We gaan hem beleven, 26 startnummers vandaag in de optocht. En natuurlijk, traditiegetrouwheid, voorop de fanfare en drumband Sempre Avanti. Dit jaar gecombineerd in de combinatie samen met Sint-Jozef uit Beringen was ze al 2 jaar met Sabes Veulen. Een wagen, de grote wagen altijd. Dit geval het thema, de potgrondactie van de Sempre Avanti Grashoek. En ook het gezogsbladje wordt hij benoemd. Kijk eens wie schoon dat ze de wagen in elkaar hebben gezet en wie mooi de muziek van de wagen afkomt. Natuurlijk kans ook voor Andy en Prins Teun en natuurlijk ook Prinses Tessa en ook door de madeliefde vriendin van Teun. En dan kregen we een kleine jeugdgroep en dat zijn de kwekers. Dat zijn de meiden B van VC Grashoek. En die hebben als thema de kwekers. En het gaat natuurlijk over jeugdprinses Sam, die behoren het team volleybal. En ze hebben het volleybalveld op de kop gezet, om het zo maar te zeggen. Hartstikke chic. Dan weer een kleine groep met startnummer 4. Komen dan de kwanten die ik zeg, dat zien Daaf, Jens, Sen en Joep. En die gaan als de kwanten die ik zeg dit jaar door het vastelovensleven in de Grashoek. En het vastelovensapparaat, dat kan het hel genoeg draaien voor die mannen. Ik kan gewoon even een willekeurige toeschouwster gaan vragen, want we hebben nog een stukje gaat wat we kunnen overbruggen. Mevrouw, waar komt jij vanaf? Van Kapel. Van Kapel. En wat komt u dan in Grashoek op een optocht kijken? Ja, dat klein kind aan meedoen. Kijk, en dat is Mia Reis uit Kapel. En dat is toevallig ook nog de moeder van de voorzitter van onze vereniging. En de oma van een van de organisatoren. En ik zie nou dat het getje in de optocht langzaam aan te kijken op het vullen is. Tot nu toe een leuke optocht? Ja. Dat is nog niet heel veel gezien, hè? Wachten we toch hier. Ja. Altijd leuk en kleurrijk. Kijk, en zo meteen komen ze weer de bocht door. Ik zie ze al aankomen. Adi en Betsy. Ook nog ereleden van CV de Graasvetters. Het Grashooksbladje, hè? Ja, kijk eens wat er toch allemaal in staat. Er staat bomvol met Ja, informatie. hartstikke chic. We hebben nog een Oh, kijk. Daar komt, dat is ook een Grashooksbladje. Ja, hartstikke chic. Ik zou zeggen, sloot een beetje aan. Dan kunnen we de optocht verder trekken. Want we hebben maar een beperkte live-uitzending vandaag. Dus we moeten op een gegeven moment toch even doorlopen. Nou, hartstikke chic. Het Grashooksbladje. Gansen staan nog gans in de krant in dit geval. Hè? Nou, daar gaan we in. Nummer 8. Een grote groep. Bijeengeraapt en co. Met Prins Andy brengen we de bloemen naar de Grashoekse winst. Het gaat natuurlijk over Prins Andy, de hovenier is bij een grote hovenier in Mesbree. En kijk eens wie schoen dat ze het tot op de kruiwagentjes gans klaar hebben gemaakt. En de groep bijeengeraapt en co, dat is voor mij een vrij nieuwe groep in de optocht van de Graasvetters. Hartstikke leuk dat ze dit jaar volgens mij voor de eerste keer meedoen. Als ze kijken wie schoen en chic de tenues zien. En allemaal die bloemjes. En ze stralen ook allemaal. Ja, dat was een grote dame voorzien voor die kruiker te steuren. Door de bocht gekomen, start nummer 9. Dat zijn de Grashoekse boerinnen. En die hebben het natuurlijk over het probleem in de landbouw. Hè, de opkoopregeling.
En ondanks minder graasrijders viersten wij gewoon door. Ja, hey, bij Omroep BNM, dan ziet je dat, een optocht. En deze graasrijders viersten gewoon door. En hoe chic. Een vriendinnengroep van meiden van 13, 14 jaar. Hartstikke chic. En dan al zo'n wagentje gemaakt. En dan komt er weer een jeugdduo. Geen grotere winst. Geen grotere winst. Met het scootmobieltje. Dan later graasritter Prins. Dus dat is een echte prins in wording. Leuk gemaakt. Gans zelf gemaakt ook. En dat verdient natuurlijk ook de complimenten. En geen grotere winst, dat ze later nog Rennekens. En dan nummer 11. Speciaal nummer natuurlijk in een vastelovensoptocht. En ja, de selectie van SV Grashoek. Eigenlijk de laatste jaren standaard aanwezig omdat er een voetballer Prins was. En die voetbalt in het derde elftal van SV Grashoek. En ja, in Grashoek is 1 en 3 samen de selectie. En de selectie duidt ook met aan de optocht. En die hebben het thema Bulles. En waar zou dat overgaan? Kijk, de waterzak, ja, lekker, heerlijk. Dankjewel, dankjewel. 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 Oh. Nou. Dankjewel. Dit is natuurlijk geen reclame hè, op tv. Dat snap ik mee nou, maar het was wel lekker. Dankjewel. En ook over Andy, of bedoelen we nou Ajax? Nou, nog eens verfrissende groep. Krijgen we nummer 12. En dat is van alles schat. Al jaren bid aan de Grashoekse optocht. Ja, en die zien op hoezenjacht. Het is op hoezenjacht. Het gaat natuurlijk over het thema bouwen op een Grashoek. Ja, ongelooflijk hè. Dat is gewoon, dat het zo lang moet duren. En dan gaan ze dan in Bree wonen. En op zoek naar een druimhoes. En opa gaat achterop. En hij is nog op zoek naar een starterswoning in de Grashoek. Wie typisch is dat? Zoals ik al zag aan de voorkant, die Grashoekse thema's eigenlijk altijd wel in de graasritteroptocht. Van Druimen naar Doorn, ook weer zo'n typisch Grashooks thema. En dat is een jeugdwagen van Ves, Jurian, Ruben en Joep. En die gaan de toekomst druim van de Grashoek. Dan moeten hun misschien wel heel lang gaan werken om de werkelijkheid te laten weren. Nou, een hartstikke chique wagen. Met de titel truc ligt te gaan op de wagen.
En ook het uitbeelden achter de wagen, zoals dat huurt in een optocht. Chic. En dan komen de stuntelaars. Rok nou, rol later. Stuntelaars ook, een bekende groep uit het Graasretoriek die jarenlang grote wagens bouwden. En het nou naar de groep is genomen sinds een paar jaar. Ja, het is eigenlijk toch wel chic doen. Vriendengroep de stuntelaars, ook lang niet allemaal meer woonachtig in het Graasretoriek. Ook elders gewoon wonen, natuurlijk ook vanwege de woningnood in Grasshoek, maar ook om andere redenen. Maar wel altijd met de Grasshoekse optocht aanwezig. En dan komt Willem doet mij in de jeugdoptocht en zij had het thema tackle de bal. Leuk uitgebeeld ook. En de bal met een tackle erop. En het gaat natuurlijk ook over onze prins Andy de Eerste. Dan kregen we de Grasshoekse fundering. En ook dit gaat natuurlijk over het nieuwbouwproject. Wat er al lang heen wordt te zien en wat eindelijk nou er komt. Oh. En ze hebben gewoon zelf haar eigen stek gebouwd. En een leuk dansje erbij. Oh, hartstikke chic. En dan komt de wagen, wordt ongelukken gebeurd. We zien het ook, hè. De kamerui van de prins van Beringen. Grotendeels Grasshoekse groep. Die dus op de heenweg pannen heeft gehad, van de kogel afgelopen is. En door ook een fikse beschadiging aan de wagen. Heel erg jammer. Het thema wat de jongens en dames hebben bedacht is het slopen. Want Prins Teun, de eerste van de Beringse Kuus, de zus wel eens mij rechtop slopen op een vuursoven. Dus verbaas ik niet. Flink soepen met de Beringse Kuus. Kijk niet gek op als Prins Teun rechtop slopen zuus. Allereerste slopers en sloperinnen. Het is tijd om te gaan slopen. Kijk, en dat dansje erbij, hartstikke chic. Hartstikke chic gedaan. En het gaat dadelijk ook nog, als de wagen het hult, gaat het ook nog naar Beringen toe. Hè? Als een klutje weer aan de hand stond pas net op mijn wiel. U was belovend, wat is dat nou? En dan in de categorie Einzelganger, eenlingen zoals we ze in Grasshoek noemen, komt door Tom van Mulkom en de opkoopregeling. De opkoopregeling. En de opkoopregeling voor de graasredders.
En die redt de opkoopregeling. Ja, chic. En dan komt door de bocht de prinsenwagen van het Schul trio en de Rood van Wief. Geen tijd om te lieren is het thema. En kijk eens wat ze losgaan op de wagen. En we zien boven op de wagen Prins Duc. Prinses Sien. En Vorstoon. Die de Schul vastgelovend en die is ook als prinselijk trio door mochten gaan dit jaar. En dan krijgen we de jeugdgroep Bullshit. En die hebben ook een thema over de opkoopregeling. Maar gecombineerd met de Leanzo Bulls, de boel, zeg maar de bull's eye van het dartbord. Waar ze op mikken. En het gaat dan over de opkoopregeling aan de andere kant. Het is bullshit, de opkoopregeling. Dat willen die jonge menkes al zeggen. Chic wie veel jeugd ook er in de Gersoogse optocht elk jaar meetrekt. En wie er ook plek aangegeven wordt. Vrij enkel. Fred en Connie. Komans. Die daar ook gisteren al een drukke dag op hebben zitten. Helemaal in de nupjes. Dankjewel. Ik wil nog wel wat. Ja, dankjewel. Ja. Lekker maar eens schoon in de water. En dan komt er een jeugdgroep aan. Chiara, Aniek, Carlijn, Suze, Amy, Fenne en Fleur. Helaas geen LVK. Wij zien ons stummers kwijt. En het gaat natuurlijk over de prins en oud-prinsen Grasook die dit jaar bij de jury's er de groot voor stonden en de finale wel gehaald zou hebben. Maar helaas het Grasookse volk of het volk in Limburg het niet gestemd op het nummer of te weinig gestemd op het nummer, waardoor dat ze de stem kwijt zien nou. Weer een actueel thema. Wat ik zelf ook een leuk, ik vind het ook een leuk thema om het zo maar te zeggen. En dan komen de dames van de Rood alweer de bocht om. En die gaan weer een super schone vastelovend. Met Andy wordt de vastelovend super schoon. En het thema spreekt voor zich, hè. En een eigen nummer gemaakt. Wat zou gaan spelen met een dansje erbij. Zeggen, kijk eens wat er allemaal. En allemaal de thema's die de dames uitbeelden. Gewoon allemaal echt over Andy. Ja? Oh, is het met Andy? Lekker hoor. Nou, kijk eens. Oh ja. Super schone vast. Ja, oh. En daar gaat er een vreemd. Oh, die gaat met Ajax. Dat is... Andy, ja, Andy. Ja, dat geloof ik. Ja, hartstikke ziek over het werk van onze prins.
En dan Rick van der Pas en Martijn Maassen. Die denken out of the box. Dit jaar. Kom ik meer gedongenbox terugbrengen, Robin. Dat is goed, dankjewel. Ik was het al kwijt. Huisrood. En meteen erachteraan ook de Prinsenwagen van Jong Nederlands Grashoek. Met Prins Gijs, Prinses Sam en vorstin Renske er bovenop. En ook die gaat er helemaal los op, hè. De stuiterballen. We gaan als stuiterballen gewoon deze vastelovend knallen. Begint tenminste massa langzaam om te dijen. De ganse muurlijke buitenloos op staan. Wat een sfeer. En de leiding natuurlijk achter de wagen aan. Jongen hebben zelf heel veel oren in de wagen gestoken, dat kent ze ook zien. En we gaan weer naar het volgende. Dat is de familie uit Brabant. De oude tantes, 33 jaar gewacht. De suikertante van Prins Andy. En dat gaat er natuurlijk over dat Andy voor zich veel te lang moest wachten voordat de prins werd van het Graafschrijdersrijk. En dat zijn tantes inmiddels hoeig bejaard zijn. Maar het beste hebben ze tot het laatst bewaard. We druimen van ons eigen huis, maar vliegen straks weer naar ons oorlijk huis. Dat er is ook geen woning te koop is voor de dames. En achteraan staat Bart nog. Dit nog van de vriendinnen van Bardes. Start nummer 33 zoals ik al zag. De familie van de prins. Samen met de collega's. Die de prinsessierups gaan bestrijden. En dat sluit natuurlijk op Andy, de jaarlijks heel veel processierupsen bestrijdt. Als chic. Ja, nou, dat scheelt wijd wie prinsessierupsen de route zijn. Nou, ziet je ze. En dan komt het laatste startnummer van vandaag. En dat is KNB en de groentjes. En dat zien natuurlijk de kamerui van Prins Andy de Eerste en Prinses Tessa. Graafstrijderprins, daar heb ik wel oeren naar. En dat sluit dan ook weer op ons in de lucht in hoogheid. Prins Andy de Eerste. De, sinds zacht gezegd, redelijk grote oerenheid. En ja, kijk eens wie chic. Met 34 man maar liefst is deze vriendengroep aan de optocht begonnen. En wieveel jaren dat die hebben moeten wachten tot Andy eindelijk prins werd. Kijk eens, allemaal een schone mantel, een schone steeg op. Allemaal frisse blikken weer, hè. Daar komt ook een einde aan. Kijk wat een kleur. Er is een nieuw werk aan geweest. En niet alle thema's hoofdstuk uit te leggen, hè. En dan als het goede komt het einde. Dat hebben we een geweldige optocht gezien in het Graafschrijdersrijk. En dan kregen we als laatste natuurlijk de Prinswagen. Prins Andy de Eerste, Prinses Tessa en onze nieuwe vorst Roy. Die wat
zich dit jaar als vorst het voorgesteld aan de Graasrijders en het perfect uit. Met Andy Nevenum als geboren prins. Kan dat ook niet anders. Ja, beste mensen, dit was hem dan. De optocht van de Graasrijders in de Grasook. Ja, we hebben schitterend weer gehad. We hebben een hele mooie optocht gezien. Ja, wat willen we nog meer? Uiteindelijk, we hebben gewoon een perfecte optocht gehad. Mensen, genieten van de Schoenenwasserlovend. We gaan er samen een Schoenenwasserlovend van maken. Dankjewel en hoi.